heren? Bas, hetzelfde. Heren. Heren van het goede leven. Ja, moet toch ook kunnen of niet? Nou, even denken. Dat zou je bij namelijk ook wel willen. Wat, hè, de pilsje? Octet, om 12:30 's middags. Ja. Dat is Op zo'n fijne COVID, hè. plek zitten. We maken hier gewoon een eigen terras. Toch? Zeker. En dan weer een stukje fietsen en dan weer een blikje. En dan weer een bliks. Hoeveel blikjes heb je bij, joh? Oh, niet veel. 1 of 5. Of fiets je door tot dat beer op is? Ja. Kijk. Volgens mij is dat het enige fatsoenlijke wat ik vanmorgen nog gezegd heb. Dit is vanmiddag. Waarom laagst ik nou? Ja, dat kost wel een klop. Ja. Waar kook je nou vanavond? Waar kom je vanavond? Zerum. Ben je ook? We zijn in Zerum begonnen. Je ziet ezels. Nee. Nee? Nee, we worden er warm, maar we zien geen echte. Ik ben een Wernlusser. Ik ook. Huur ze niks van. Nou, dat snap ik. Kent ze weer niet meer? Ik heb vroeger met haar samen gewerkt. Hebben ze bij Boller op het tankstation gewerkt. Dat is Meneer lang geleden. Nijs. Ja. Kijk. God, Dat dus is ik lang veranderd. Ja. Alt Nou ja. geworden, hè? Ja. Al daar geworden. Ik kon net zeggen, 30 jaar geleden, denk ik. Hé, wie ouder hoe gekker. Of zo, hè? Is dat zo, hè? Ja, Ja? ja. Oh. Dat is zeker 30 jaar geleden. En, ja. En wat doe je tegenwoordig nog? We hebben geschoten. Nou, ik heb vandaag een dagje vrijgenomen. Wordt mooi weer, hè? Ja. En waar kent je elkaar van? Van de camping. Van de camping, ja. Even zonder namen te noemen. Waar ligt die camping? In Grubbevoors, Californië. Oké. Ja, serieus. Waarom lach je nou? Nou, we mogen gaan reclame maken, hè? Dus ik zeg ook tegen hem van, waar ligt die camping zonder namen te noemen? Ja, maar Ja, dat we gebeurt hebben altijd in niks gezegd. Californië. Als u die camping het niet zoeken. Ja, die had ook zo. Maar hij ligt in Californië. Alleen in Californië, ja. Dus, Dan moet zeggen wij het als deelgebied van... Wie was het nou met de Ruud? Ja, Ruud, ja. Nou denken de mensen, omdat we elkaar 30 jaar geleden voor het laatst gezien hebben, of zo gaat, dat dit natuurlijk gepland was. Ja, ja, dat denk ik wel, ja. Ja. Maar dat water ook. Maar nog altijd tevreden met het leven? Ja, joh. Ja? Zo is het toch? Ik ben er bijna jaloers op. En wat doet jij nog in het leven? niks meer. Niks meer? Niks meer. Ik ben, ja, 100% moet je niet zeggen, maar voor 99,9% afgekeurd. En die andere 1% is dat we dit nog kennen. Kijk. En, Denk ik. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Dan kunnen we een keer even zo het struweel aange... Ja, lekker hè? Ja. Ook onderweg. Maar waarom ziet je afgekeurd? Voor bijna 100%? Je hoeft niks te vertellen wat je niet wilt. ja, kijk, het is dan, hoe lang is het nou geleden, Ruud? 13 jaar? Zoiets. Ja. En mijn ex-vrouw me van de trappen afgesloten, weet dat. Nee. Ja. En was ze toen al ook ex-vrouw? Nee. Toen word je nog getrouwd? Jo. En toen kreeg je een hersenbloeding daarachter. Weliswaar al lichte, maar Alsof het nog niet genoeg was. een dubbele enkelbreuk En dat was kapot. en de rug kapot. Wat bezielt immers van dat rat te douwen? Nou, ik had toen een eigen bedrijf, een couriersbedrijf. Ja. En daar waren we de zondag. En ik moest s'avonds of 's morgens moest ik naar Hongarije toe. En dat vond ze dus niet zo leuk.
Maar dat is toch geen En reden toen, meer van de en trap toen te douwen? ik zei van luister madame, daar moest ik van leven en ik moet ervan leven. En toen ben ik naar onder gegaan, of toen wou ik naar onder gaan. Ja, en toen loop ik ook een eindje pad onder. Van de wereld geweest nog? Of de gans die het bekend is gebleven? Ik ben wel bekend gebleven, ja. Had ze toen nog een ambulance gebeld? Nee. Niks, helemaal niks. Helemaal niks. En toen? Ja, toen ben ik in de caravan gaan zitten. Nee, maar op het moment dat ze onderaan de trap lees en er wordt gaan hulp... Ja, toen ben ik nog in de caravan gestrompeld en ik ben daar blijven zitten. Och, je koos nog wel lopen. Ja, ja, strompelen. Op dat moment wist ik dat dus niet, maar ik had een dubbele enkel gebroken. En die caravan die stond op de oprit of Die voeten? stond op de oprit, ja. Wat een bizar verhaal. Ja. Maar ja, goed, dat is voorbij. Het leven giet niet altijd over rozen. Rozen, nee. Nee, En dat is nou 13 jaar geleden? dat is 13 jaar geleden en toevallig vorige week belde er me een op dat ze dood waren. Kom je elkaar nog wel eens tegen? Ja, nou niet meer. Man. Nou, niet meer. Ja, dat snap ik. Maar Ja, ze zit kwamen... je bij elkaar in de buurt blijven wonen of zo? Ja, ze grubben voor ze en ik ben ja, hier zoals straks gezegd op een camping. En toen heb ik nog even in Horst gewoond. En van Horst ben ik naar Zevenum gegaan. Dus bist je hem gauw genoeg naar dat ongeluk dan ook tegengekomen op de camping? Ja. Ik Ja. was al op de camping. Ik stond op de camping. Dan kwam hij toen dingen. Dus toch kennen we elkaar wel. De gast er een jaar plaats of zo? Of wie? Nee, ik heb dat tijdelijk gewoon naar de scheiding. Zoals ik is niet snel in huis, dus dan moest het toch even wat anders. En dat waren de makkelijkste en goedkoopste optie om gewoon even op de camping te gaan staan. Ja, dat En camping Californië, waar toen in de camping waar allemaal dieven gevallen zaten. Oké. Nou is dat niet meer, dan mag dat niet meer. Dus je zoekt eigenlijk een beetje allebei in een, Ja, in een klote situatie. Ja. nou ja, ik zeg, en er zat er nog veel meer. Toen dat tijd. Maar ja, nou is dat niet meer. Ik weet überhaupt niet of de camping nog open is. Want het is gans ingebouwd nou met al die fabriekshallen. Hè. Ja. Maar er is wel die vriendschap tussen oog ontstonden. Ja, zeker. En dat fietsen, is dat vaste prik? Ja, in de zomer wel, ja. In de Zomer zomer wel. wel, ja. Lekker. En de rest van het jaar, als het bijvoorbeeld geen lekker weer is, wat doet je dan? Werken. Samen, nee, maar ook goed gewoon samen de kroeg in of... Ja, maar ja, nou niet hè. Nee, nou niet. Nee. Anders had ik nou ook bij de 7 weken op het terras gezeten in plaats van nu. Ja, we gaan wel Mijn samen dagje op vrij. vakantie. Op vakantie We gaan gewoon wel, wel ja. samen op vakantie. Met z'n tweeën. Ja. Geen andere vrouwen in beeld meer? Nee, Nee? Op het even moment niet. nee. Dus, Nou ja, die scheiding is voor dich dan toch ook alweer een tijdje geleden, of niet? oh joh, dat is al lang geleden. Ja. Maar geen behoefte meer aan? Nee, eigenlijk niet. Eigenlijk vind ik het zo wel goed. Kan ze die eigen ding doen? Ja, ik kan mijn eigen ding doen. Los met nemers rekening te houden? Ja, dat is het niet zo, maar nee, ik heb geen behoefte eraan. Kinderen? En dat kan ganz anders weer, hoor. Ja, kinderen heb ik ook, ja. Hoeveel? 2. Tweeën. Maar die zijn ook goed. Maar dat doorgiet goed mee? Oh ja, dat gaat hartstikke goed. Ja? Oké, dus daar is een goed contact mee? Ja, ook. Oké. Nee, daar is niks mis mee. Nou, dat is heel wat, toch? Ja, zeker. Ja. En als je op vakantie gaat, waar gaat je dan? Dit jaar gaan we samen naar Ameland. Ja, we mogen niet ergens anders naartoe, dus moeten we... Maar het is wel al geboekt. Ja, dat is een boekje. Campingje, Dan sta ik er even. staakerven. En, Dan veel zien we wat zo naar Spanje, Kroatië, maar ja, dit jaar gaat niks. en wat voor Vorig vakantiegangers ziet je? Terrasje zitten, Ja, biertje erbij, ja. mensen kijken. Barbecue, hè.
Proost, hè? Wie had je dat jij nou gekoeld terwijl het je aan het fietsen ziet? Koelboxje ben je ook? Koeltasje. Koeltasje. Met elementen. Kijk, Ja, wie zou zeggen, goed voor ons hier. Modok. En als we deze op hebben, dan fietsen we dadelijk verder en dan zoeken we weer ergens een bankje op. En dan op het eind van de middag zien we weer toe. En dan gewoon barbecuen. Wat een leven hebben we weer, hè? Vlees al ingeslagen. Ja, Ja. Wat komt er op de barbecue? oh. Spiesjes, worsten, speerrips. Speklap. Nee, Nee, speklap. Iets voor halve mensen, speklap. En ben je weer toe? Wordt er een barbecue? Ja, hij woont nou tegenwoordig bij mij sinds 2 weken. Nee. ik woonde bij mijn vader. Ja. Bij mijn moeder is overleden, ben ik bij mijn vader gaan wonen. En die is afgelopen september overleden. En toen het huis is per eind maart verkocht. En nou werd zoals toch nog ingeschreven, maar de Christ niet zomaar wat. Nee, dat huurt ze Ja, dukker. of de Christ wat, maar daar wil ze niet wonen. Ja. Dat zo, dan denk ik, ja, dan word ik gewoon bij hem wonen. En plek zat? Voor dat kleine appartement wat ik heb, wel ja. Hij heeft een sloopkamer en ik heb een sloopkamer. Dus alleen heeft hij een enkel bedje erin staan en ik heb een 2-persoonsbed erin staan. Oké. Ja, verschil moet er zien. Ja, zeker. Baas boven baas. hè. Ja. Nee, maar dat kiest gewoon niks. En als ze wel weer, ik wil ook niet willekeurig overal gewoon wonen wat ze me gaan aanbieden. Want dat heeft geen zin. Nee. Want dan woont ze ergens waar ze niet wil wonen. En wie is de kok? Wie staat er meestal in de keuken? Ja, ik ja. Dick Ruud, Ja, zeker. Ik heb beter koken dan ik, dus Ik vind koken leuk. Nou. Koken, fietsen, barbecuen, pilsje, vakantie gewoon. Wanneer God in Ameland? In juni.